Je Nederland is oké, hè? Ze, maar er is een catch. Ze, als je gaat kijken, moet Mieke som gaan. Kan je even mij zien wat maak je met mijn vinger? Nee, dit is mijn... Als je mijn naal bijt... Maar je is een big boy, maar luister, nee? Luister even, maar als je mijn naal bijt, het is ouchie. Oké, maar niet mijn vinger... Als je mij gaat bijten, dan ga je opturen. Oké, zeg weer voor mij. Jo, maar dit was het. Oké, maar dit was een ouchie. Zo, dit is... Oké, maar dit...